Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Medisch specialisten op Curaçao zijn niet van plan de wijzigingen te accepteren die de minister van Volksgezondheid, Natuur en Milieu, Suzy Camelia Reumer, wil gaan doorvoeren. De specialisten overwegen in actie te gaan. Camelia Reumer wil bezuinigingen doorvoeren in het medisch systeem, onder meer door minder gebruik te maken van de specialisten. Ze zal geen premies verhogen. Ook gaf ze vorige week in het parlement aan dat sommige specialisten veel te veel verdienen en ze geen medelijden heeft als die minder gaan verdienen. Ze benadrukte dat de minister-president een salaris van 180.000 gulden per jaar heeft, maar sommige medisch specialisten meer dan 1 miljoen per jaar verdienen. Op dit moment zijn er problemen met het maken van röntgenfoto's in het ziekenhuis. Alleen de allerdringendste foto's kunnen gemaakt worden. Dat heeft het ziekenhuis geschreven in een brief aan de Vereniging van Medisch Specialisten. Het gaat onder meer om het gebrek aan radiologen. Daarom zijn er soms foto's die wel gemaakt zouden kunnen worden, maar die uiteindelijk niet gemaakt worden. Gewoon omdat er te weinig mankracht is. Dit heeft onder meer te maken voor de foto's van zwangere vrouwen en voor mensen die met breuken te maken hebben. Nederland en Amerika hebben een akkoord ondertekend over het gebruik van Curaçao als knooppunt voor humanitaire hulp aan Venezuela. Er is afgesproken dat Amerika Curaçao een jaar lang als knooppunt en springplank mag gebruiken voor humanitaire hulptransporten naar Venezuela. Daarvoor mogen de Amerikanen geen militaire of legermaterieel inzetten. Ook mag de hulp in Venezuela alleen geleverd en verspreid worden als dat in vreedzame omstandigheden kan plaatsvinden. Advocaat Eldon Pepi Silveran gaat een zaak beginnen tegen het Openbaar Ministerie. Hij is er niet mee eens dat zijn cliënt Theo Heidegger, leider van de politieke partij United Democrats op Sint Maarten, tegen zijn zin naar Bonaire is overgebracht. Volgens Silveran is het daarmee illegaal. Vorige week maakte de rechtbank nog bekend dat de gevangenhouding van Heidegger met 60 dagen is verlengd. Bij de Refineria Isla hoopt men dat de tanker Icaro snel zijn olie komt afleveren bij de raffinaderij. Er is namelijk een capaciteit van 500.000 olievaten bij de Icaro. Op die manier kan de raffinaderij Isla weer gaan draaien. Momenteel is er een groot gebrek aan olie bij de raffinaderij. De rechter heeft niet zo lang geleden het beslag opgeheven, zodat Icaro weer gewoon naar de Refineria Isla zou kunnen gaan. De groep Heads of Two Dreams is de grote winnaar geworden van het carnaval 2019. De kleurrijke groep kreeg de prijs voor carnavalsgroep van het jaar 2019 dit weekend en kreeg daarmee 15.000 gulden. Andere groepen die in de prijzen vielen waren onder meer Estreno di Piquete en Duci Aventura. De individuele prijs van de Gran Marcia ging naar John John. Meerdere personen hebben rond 11:15 vanochtend Nederlandse tijd het vuur geopend in een tram bij het 24 Oktoberplein in de Utrechtse wijk Kanaleneiland. Er is een grote politiemacht op de been. De politie meldt dat er meerdere gewonden zijn. Daders zijn ontkomen, zo meldt de politie, die ook zegt dat er mogelijk op meerdere plekken is geschoten. De politie houdt rekening met een terroristisch motief en heeft de zaak nog in nader onderzoek. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.